Mijn naam is Gerrit Harmerietma, ik ben 22 jaar, ik ben hier Volsgeren en mijn werk is brouwen, biermaatje. Dat doe ik voor een baas en voor mezelf. Tegenwoordig mijn maat van mij ben we dwaan om zelf een biermerk op te zetten. En we zijn een beetje op zoek naar de smaken die er nog net binnen, uiteraard. Maar dat is een leuke ziek toch, dus dat is wel nieuwsgierig. We staan hier in het huis van mijn paak en Beppe. Uw paak is spijtig nog verstoord, maar dit wie altijd zijn domein een beetje. Zijn oude timmerloods, hij was vroeger timmerman. Nou, hij is op zijn 16e begonnen met timmeren en hij is op zijn 80ste opgehouden. Dus een leven lang timmeren. En dat is een beetje hier samen in de timmerloods. Dus dat is wel een bijzonder plek. Ik praat Fries, ik film in Fries. Ik uiter me het lauwst in het Fries. Fries is de emotie bij mij, zeg maar. Ik zou net weten wat ik zo in Friesland heb, maar het is een beetje lastig uit te lezen, omdat het is een gevoel en een gevoel is altijd wat dreig te definiëren of om er goed bij te pakken, maar Fries is een gevoel en er wordt wel eens zijn, we hebben het net verkeerd om Fries te wezen, dan ga ik gewoon geluk gaan. Zo viel dat van mij ook, dus dat is wel bijzonder. Tegenwoordig mijn maat van mij heb ik de Middelzee brouwerij opgericht. Hier in Volsgeren. Volsgeren lag heel veel in het verleden aan de Middelzee. En Middelzeeuwse zee, die Friesland in Oostergo en Westergo speelt. Zeg maar. En het uiterste puntje komt zo ongeveer uit bij Volsgeren, Snits. Als je de Groening kiest en de Graaf, dan vies de klein, maar witte schelpjes uit de Middelzee. Dus dat is een en al historie, dus wij dachten dat met bier gebrouwd worden. Dus dat ben we nou ontwan vanuit de Middelzeebrouwerij. Mijn Friesland is ik de Zuidwesthoeken, Maren, Graaiden. Maar voor een oor is dat weer heel wat oors. Bosk, Veld, dat verschilt. Maar mijn Friesland is wel Rijden, Zielen, Laan. Het Utjoch, dat is wel mijn Friesland. Ja. Thuis. Niks meer, niks minder, het is thuis.